Stoker, nou dan heel voorzichtig en liets applausje. Ja, het is rond is belangrijk. Keuzes binnen ik belangrijk en die moet ik die worden. En voor u is het budget dat wij toch kiezen voor de lietse en middelgrote bedrijven. Wij willen net te grote bedrijven hebben. En het is ik gewoon zo dat het een imagozaak is. En voor u is het zo dat wij zeggen dat Friesland Gentek vrij wezen mat. Want dat is heel belangrijk voor de toekomst. Konst. Nee, maar ik hou ervan om een beetje concreter te worden. Wat is nou een middelgroot bedrijf, Stoker? Hoe groot willen jouw boeren tasten? Want ik merk uit hoe je het zegt dat je strak reguleren willen. Hoe groot moet een boer worden? Nou, hoe groot? Hoeveel kei? Nou, net boven de 400. En als er 450 is, skep in buil. Net boven de 400. Dat is simpel. En hoeveel ben je ervan, Stoker? Hoeveel ben er nou meer dan 400 kei in Friesland? Waar heb je? Ja, oh ja. We moeten wel vooruit zien, hè? Je hebt er nog nooit gedacht. Hoeveel ben er nou? Ja, dat kun je net... dat kun je zo net zeggen. Annetje Toring, tussen deze hanen van het onbestemde grensgebied. Wat is je grens van de FNP? Nou, uw grens, ik denk 300. En wat doe je met een boer met 350 kei? Wat gebeurt er dan mee? Nou, ja, wij binnen direct... Nou, misschien strikken we daar nog wel wat uit. De FNP had wat een flexibel beleid. We hadden even over de grutte, we hadden over het veen, we hadden over het inklinken. En het veen is ook wel een belangrijk punt. Maar Johan de kaart. Ja, mag ik dan ook wat zeggen? Ja. Want je hele elke keer de microfoon heel snel voort. Dus ga ik even een beetje hier. Nee, wat mij steeds meer opvalt bij dit debat is dat er, vooral ze krijgt bij de Goorzen en hier gebeurt het weer, dat er een heel soort mensen moeten loonbouw wat vinden en besluiten die er niks van weten. En als het nou iemand al een keisjust, en dat zoek ik in Stoker zeggen willen, als jou wat dwang willen om dierwelzijn, als jou willen dat de boer ik een stukje boter in de brei heeft, dan mag je geen beperkingen aan de omvang van de bedrijven stellen, maar dan mag je aan de boeren moet je vragen dat ze verantwoordelijkheid nemen als ze groeien, dat ze dat inpassen in het landschap en dat je met elkaar een mooi Friesland maatje, maar je met geen beperkingen aan de grutte doen. Jawel, want elke keer maar grutter, dat hoort op de doer toch net vol. Want in het boerenloon is volle meer rondte en die concurrentie kan ze op den duur toch net winnen. Dus daarom kiezen wij voor de lietse en de middelgrote bedrijven. Nee, eerst Adema. Nou, wat ik had... ja, je hoort jongen, ja. Er is het waar, jongen. Dus, nee, wat ik al in het begin al zei, wij gaan van het familiebedrijf. En er binnen genoeg bedrijven werd in 2, 3 zwanen op een bedrijf zitten. En als je dat dan even terugrekent, dan zul je met 300 kei, zul je elke 100 kei hebben. Dat is geen bestaan. Als we naar de toekomst willen, dan zullen we die bedrijven wat meer rond de jaar maken. En dan is 300 kei is te behind. Ik zeg, als jij er zijn, dierenwoonwezen is voor u van belang. Het moet er zeker geen 1000 of 1500 worden. Maar het moet absoluut met je familiebedrijf. Nee, 400 is. Ik praat over grenzen. Ik praat over de verantwoordelijkheid van de boer. Die het neemt om op een verantwoorde manier. Staat er dat bij de schepping. In Genesis. Mij kregen haar. Op een verantwoorde manier met die beesten omgaan. En dat is voor u tegenwichtig. Ik ga nog in de Seelek. Ja. Genesis. Ja, ik word graag nog even over uw landinrichtingsinstrument. Maar we dat dadelijk, want Maurik de Woerjer krijgt hem op reageren. En dan hebben we het over de landinrichting. Ja, ik vond dat de deputaire, die zei... sorry, de listloeker van de Partij van de Arbeid... die joeg even treffend het planologisch raamtoon van de provincie. Het kan oeral en het kan oeral een beetje. In het verliezen is er wel sprake van geweest om een soort agrarische hoofdstructuur te ontwikkelen. In een gebied om te wijzen waar de agrarische sector echt volle meer rond te krijgen. En wij zullen dus ook minder mooi beheiningen te krijgen. En ik zit me altijd te vragen van zodat net een idee wezen. Nou die schaalvergroting toch teruggeeft. Nou er onvragen lezen echt van megabedrijven. Om dat idee ook eens een keer op een naju te laten hebben.
En waar leidt jouw lijn door Friesland voor die supergrote, fantastische, moderne bedrijven? Nou, ik had ze kreeg iets aan over een visite die ik was online in Holvert. Nee, even die streep door Friesland. Waar hij hem? Is het van het Heerenveen naar Dokkum of waar is die? Die green centrale aas daar, die hoeken? Nee, het is de klaai oer in de Grijdehoeken. Het gebied, Klaai, Grijdehoeken, oké, dan bij Balzetom. Bij Balzetom de supergrote bedrijven, no yo. Ja, uw loninrichtingsinstrument, daar wil ik het graag nog even over hebben. Een vraag, alsjeblieft. Ja, nou de vraag is, ik denk dat het oude loninrichtingsinstrument uw goede dingen bracht had. Alleen ik denk dat het zo stadig gewoon te stroperig wordt. En ik denk dat het goed is dat we hebben een kavelruilbureau. En ik denk dat het goed is dat we daar de expertise lezen. En dat we het volle simpeler maken gaan. Oké, maar maak het dan een beetje breder maken wat je vreet. Provincie, wij stuwend en bedenkt leuke dingen om het goede te ontwikkelen. En wat hij jou dan, een ding neemt. Dat is een regeloos, mega bedrijvenpark, fantastisch. Nee, maar haast. Konst, wat hij jou bij te dragen. En dit punt van vernijde instrumentarium. Ja, ik denk dat de provincie de regisseur van de rond te wijzen moet. En dat houdt in, net meer in een gebied zeggen, hier rent een ruilverkabeling en daardoor wat rieten hier hoor. Nee, dat is constant pakken. En met het kavelruilbureau denk ik dat wij toch heel Friesland hebben goede dingen doen kennen voor de boerensector. Ik voor het landbouwverkeer en voor de leverheid in het warm. Dus heel naar mij eens het kavelruilbureau nog voller meer uitnutten dan dat het nou dient wordt. Ja. Ja, ik hoop hier mij aan volgens mij, maar ik mis hier een ding. Als je praat over natuurontwikkeling, je praat over de EHS, zet dat instrument daar ik voor in. Dan kan je het tenminste op een hele flexibele manier van onderop dat inrichtje en dan wie maakt speciaal van het bovenop proces, want dat is inderdaad stroperig, ben ik met de spreker eens. Ja, kavelruil is belangrijk voor meer weidegang. Dus dat is een goed instrument. En dan hebben we 12 vliegen in één klap. Nog een vraag. De bevoegdheden die moeten weer komen te lezen, werd ze jaren. En dat is in de streek zelfs. Looninrichtingscommissies met gewoon boeren in zitten, mensen van natuur. En die moeten het verzezen hebben. En er moet net batterijen, ambtenaren en van alles achter zitten. Die het verstikkende regels en weet ik wat erin gooien. Zodat in de streek niks meer uitvierd werken. Ja, het is soms, om even op die grote bedrijven over te gaan, want ik heb die discussie daar. En daar redeneert hier een tal wat oorzaken door. Een item is toch altijd een west dat boeren gaan werken. En ze zijn dan bij betere sociale omstandigheden, maar je kan expertise beter benutten. Daar ben je toch wel over eens. Als je dat doet en je werkt je geer, dan komt er wat een groter gebouw. En dat is nou één keer zo. Maar als je zorgt die mensen niet een groter gebouw krijgen, dat er vaak al een hele soort oorkepen op een grondstraat lezen. En als je dan netto zorgt, maar dat je netto zorgt, dan ben je nou minder grondoppervlakte qua bebouwing nodig, als je zorgt die totale oppervlakte die ze met z'n allen toe nodig. Maar wat is jouw vraag? Dat wil ik even opmerken, dat ik zeg, die schaalvergroting, daar moet je even mee oppassen. Mensen die werken geer, en dat ken ik essentiebedrijven. Oké. Johan en ik een opmerking of vraag. Ja. Wij komen uit een gebied waar wij een conflict hebben tussen de landbouw en de industrie. En dat is in Barendeel 1 en 2 en Sloppeterp. De soortwinning. En ik ben blij dat de stad op elkaar, wat mij betreft, komen alle partijen hier nog even staan. En dan wil ik graag heren hoe de partijen er nog in oerstaan. Geven we het erom aan de soortwinning of kiezen we voor de boer? Oké, maar ik wil eerst even weten van de dipontwettering. Zetten we dat nog stop? Of was je krijgslang dat alle veen van Friesland verdampt is? Wat doen we nog? Wat vind je? Let we bij de 10 is ook al op het zo'n. Ja, dat is natuurlijk, ik denk dat er maatwerk leveren worden moet. Dus het wet kan hier en daar misschien niet wel omheen maken. Oors krijgt Noord-Hollandse en Zuid-Hollandse tastanden. Dat is polders krijgt van 4 en 4 meter diep. Dat is net wat we willen in Friesland. Dus we zullen de inklinking van het VNC volm ook voorkomen moeten. En daarin hebben boeren niet verantwoordelijkheid mee te nemen. Maar de agrarische functie in die gebieden die moet gewoon oranje blauwen. En die boeren die moeten rond te hebben. Maar wil je hem dwingen als provincie het pijl verhegen op die gevoelige plakken?
Nou, ik denk dat er net volle meer nodig is. Het is op een heel veel plekken is het al gebeurd. En verder hoort er ik net dwang bij. Ik denk dat het heel goed met de streek op te lossen is. Oké. En nou, hoe maakt het nou, je weet het met die samenwinning, de soortwinning. Kan je hem net keren? Het is natuurlijk het voer van economische zaken, maar ik dacht dat dit provinciebestuur altijd heel duidelijk west is. Geen zoutwinning meer op de verste grond en zoutwinning onder Waddenzee. Ik zeg geen zoutwinning onder de... Ik zeg... Ja, nou, maar dat hebben we dus ik dien. Van de week is je een minister was, je had er ik wat op zijn, dacht ik. Wij gaan voor zoutwinning onder de Waterdzee en net onder de verste land. Dat helder was. Ja. En laat de partijen, geen maar eens maar onze Klaas. Laat de partijen zich maar eens uitspreken dat het naar de Waterdzee moet. Want er is het een die dat door te zezen en dat is het enige alternatief om van die Baim-Delgong uit te komen. Maar ben je er wel voor? Dat het naar de Waterdzee gaat. Ik heb juist met de minister al praten. En gaat dat zo terug? De minister heeft thuis zijn. Daar kan de spreker hem lekker om vasthouden. En dat doen wij ook, want wij behartigen de belangen van de boeren in Friesland. De minister die heeft zijn dat hij net naar Oost wil. Die wil net een slappe terp daar. En daar houden wij het rieken aan. Nog even weer om naar de pijlen, Jere. Nee, wacht even. Dan wil ik nog even weten of konst... ja, wat? Dat soort. Ja, de FNP heeft hem al jaren en jaren inzetten daar in het gebied. En wij kwamen altijd voor de winnige door. Het is net zo dat de provincie daar altijd een heel hut voor rond had. En nu is het correct of zo Verhagen de oplossing had. Wij leeuwen er echt net in. Dan moet het eerst maar eens een keer gebeuren dat de zoutwinning ophoudt. Konst. Ja, geen verdere zoutwinning onder loon en zoutwinnen onder het water. Als dat ken. En het liekt erop dat het nou ken. Dus helder. En wat zei het van Maurik? In ons programma zit zoutwinning onder de Waddenzee. Nou, dan jou hij of zijn kregen. Ze weten al maar jou eens. Oké, nou dan ben je eens een keer aan het werken en wat sneller die vergunningen terug in het jaar. De pijlen hebben we hier. Vast? Hij wil hem vast houden. Mijn naam is Theo Halter. Ik werk in een veengebied in Friesland. En vrouw van de FNP zei ik van 60 en 30 centimeter. Nou weet ik net hoe ze dat bedoelden. Maar volgens mij bedoelt ze 80 centimeter gangbaar. En dat kennen we als een 60 centimeter. Net. Ja, nou? Nee, 30 centimeter onder het maaiveld. Dus niet kijken, je weer te poorten dat ze erop rennen. Klaas er net weer 80 centimeter en een 60. Oké. Maar... Wat zei je? Zo, dat ik wel goed. Nou, dan is het net met de burkje en dat oor is ook al een probleem in sommige gebieden. Want dan krijg ik al in klaar. Nee, we weten alle gewoon, we hebben gigantische verschillende soorten veen in Friesland. Dus maatwerk en vrijwilligheid en nut en noodzaak staan voorop. En daar hebben wij verpleit en ik hoop ook dat je iemand in het verhaal horen. Dan ga ik nog iets vragen en dat gaat even over de bouwblokken. Want als je pas even, daar bied ik geen kans meer voor. Maar als uw gemeente zei en zei van wij zien bij de provincie een bouwblok van 12 hectare berucht. Zeg je maar ja of zeg je nee? Oké, 12 hectare bouwblok. Adema. Ja. Ja, minimaal. Ja. Ja. Nee, net bij Rucht. Ik vind dat een bouwblok bij Rucht in een gemeentelijk bestemmingsplan oordeel hectare wezen mij. En dat alles wat grutter is, maar de nieuwe plaats grutter ken, geen probleem. Maar bij Rucht houdt in dat een grutter bouwblok net onder de nieuwe plaats valt. Dus nee. Maar volgens mij ben je het te let, want volgens mij hebben we wel meerderheid. Dat hangt ik denk van Maurik al. Ik begreep al lang dat het geen probleem meer is. Nou. En succes er mooi. Maar dan horen we hem er nou aan, hè? Oké. Nou ja, dan moet het denk ik in streekplan, denk ik, moet het daar wat... Dus dit het net in. Dus het met het wel regelen worden. Ja, ben er nog vragen, opmerkingen? Ja. Dus ik kan hier wel hoe het erop, hè. Maar die partijen bepalen in Den Haag.
En we moeten het in Friesland zelf bepalen. En dan maken we goed naar Schemmer de verkiezingen. Oké, dan moeten we even weer... Ik snap wel wat partij het jou voor bent. Wat wil jou zeggen? Jou niks, daarachter? Zeg maar. Ja. Ik kom ook bij Roosma. Piet-Jan Thibaudjé, AIF Friesland. Dit hier is er een subsidie tegen jonge boeren. Steen daar voor volgend jaar weg voor. Want het wordt vooral gebruikt voor innovatieve dingen voor jonge ondernemers. Jongens, geweldig, die het van Maurik persoonlijk zelf betalen. Die subsidie. En dat doet het door een keer weer of net. Boukje Miedema bij u, de fractie, had er vragen gesteld. En de deputaire die nou leesloeker is, die had er maar naar gang geweest en het is takkend. En wat u is onbelangrijk, gaat het terug. Oké. Gaat het terug, Konst? Ik denk dat wij van het hier, maar het moet heel helder wezen. Die subsidie, wie bedoelt als een aanvulling op wat het Riek docht. Daar wie ervoor. De meeste subsidie hiervoor is jong terug het Riek. En wij hebben daar een 2 ton bij zetten. Daar konden we 8 boeren van helpen. Jonge boeren. Op het moment dat de Riek-subsidie valt, moeten wij heel hard nadenken als wij dat als Friesland in de benen houden willen. En wat... Want wij het geld nodig voor het worstenbeleid. Dus het wordt niks. Hoe dan moeten wij kiezen. Wij moeten dit hier, ik 34 miljoen opwassen. Op uw hele provinciale takenpakket. Er lezen allerhande vragen. Er lees ik vragen bij agrarisch natuurbeheer. Er lezen vragen voor innovatie. Maak ik het even kwart keer. Geen garantie. Wel een positieve instelling. Ik ga hier achterin nog een vraag. Die man maar deze man weer eerst. En nou, deze man staat al heel lang te wachten. Okay. Even tussentrouw. Meneer Kont, jouw collega in Greens die zei dat als je groeien wil als boer, ben je pervers. En waar in PvdA landelijk, jongen. Wat vind je daarvan? Kind dat samen? Kind mensen dat zeggen? Wat wil het toch al jij groeien? Nou, daar wil ik wel 2 dingen zeggen. In het vaste plak is elke niet vrij om zelf te beweren wat er wil. Maar de Partij van de Arbeid in Friesland is het er absoluut net mee eens. Als boeren groeien willen, dan moeten ze dat vooral op goede grond doen. Ze moeten haar verantwoordelijkheid nemen om de gevolgen van dat groeien, de maatschappelijke gevolgen, om die onder eigen te zijn en daar op een behoorlijke manier aan te meten te komen. Maar wat mij betreft kan de landbouw in Friesland groeien en bloeien. Geen probleem. Oké. Jo. Nou, landinrichtingsprojecten in Friesland worden heel vaak vrijwillig gestart. Maar je ziet de tendens dat ze met het wettelijk kader eindigen. En ik wil graag van de listloekers weten wat ze daar van vinden. Dat landinrichtingsprojecten dus vrijwillig beginnen en dat er mijn wettelijk kader... Eén voorbeeld. Eén voorbeeld van een landinrichtingsproject in Friesland dat vrijwillig begonnen is en dat wettelijk eindig is. Doe maar. Nou, de mogelijkheid zit er wel in. En ik vind het gewoon net... Nee, Jo Sisse, er is een tendens dat gebeurt. En dan vraag ik jou, waar dan? Want ik ga namelijk over al die landinrichtingsprojecten. Nou, ik ga daar al wat. Dan hebben we het door de deputaire, maar ik ga de listloeker hier nou eens bij zelfs. En de tijd is om, laten we nog even jullie één keer over dit, zonder dat we onderbrutsen worden terug vragen. Je mag nog één vraag stellen daar. Rob maar, ja. Dan nemen we die een mee in het laatste rondje. Dat mij, want dat is, we doen altijd een toegift. Dit is dus toegift. Hartstikke mooi. Nou, ik hier er even over bij mijn collega van LTO. Waar het eigenlijk om draait bij de Friese boeren is dat ze verschrikkelijk volle voedsel produceren. En dat wordt voedselproductie, dat hak je de hele jongen. Dan het gaat door gewassen, het gaat door natuur. Nee, maar dat die boerza belangrijk is en waar er eigenlijk mee bezig is, dat hak van geen van de leeslukkers. Ik wil graag jaren hoe de provincie, als ze dat eigenlijk wel in de gaten hebben, hoe belangrijk dat het is. Oké, wij gaan even waarom naar de kern. Duitsland heeft dit jaar zien dat primaire productie en industrie een geweldige verheffing aan kan de economie. En zo voedselproductie van Friesland willen ze een fantastische perspectief hebben. En dan praat je net zo defensief over al die dingen. Dan praat je offensief. Dan zeg je net boeren verlossen van regels. Nee, boeren steunen. Vooruit helpen. Jij, zat de provincie wel dingen uit. Voorlichting. Meer erin. Huppakee. En net de volle verantwoord en weet ik al wat.
produceren bliksem. Of net Adema. Ja. Sinds wanneer ben je ook voorzitter van de LTO trouwens, maar... Nee, natuurlijk, de agrarische sector, had ik in het begin al zijn, is een drager voor de Friese economie. Er binnen een meer, maar de landbouw is een hele belangrijke drager. Die voedselproductie die we hier doen, dat doen we voor de vrouw, Mierskip. En dat doen we hier vanuit Friesland. Dat maar we stiepje blauwen. We hadden wol. U bedenkt mij dat ik dan het beste wolwezen of zo. Maar ik denk dat net iedereen in de zaal me dat bestrijden zal. Dus wat dat betreft, mag dat kennen. Roos, maar voldoende ik zei, kan we jou wensen? Ja. Oké. Ja, Nederland is een gidsland met het gaat over voedselproductie. De hele wereld schreeuwt om de kennis die hier is. Dat hebben we hier in Friesland. En dan moeten jonge boeren in Friesland die moeten net zeuren voor 8 boeren om een beetje subsidie te krijgen om te starten. Nee, dan moet de provincie die moet verzorgen dat er een goede basisinfrastructuur is in Friesland waar de boeren mooi vooruit kunnen. Dat ze er rond hebben om te werken en dat we die gouden positie die het Nederland heeft, als landbouwland, als gidsland in de wereld, dat we die verder uitbouwen en behouden. Ja, voedselproductie is heel belangrijk, maar voedselveiligheid ook. Dus dat budget voor u is geen bio-industrie en Friesland gentekvrij. Nou, ik denk dat het wel wat bekender wordt maar dat boeren onmisbaar binnen altijd om eten gaat. En dan denk ik met name even aan onderwijs, dat het, je zo heel iets meer dat ben ik in de kunde komen met borkerij en wat er al hier om en tag gaat. En waar het eten uiteindelijk bij komt. Ik denk dat we dat te min ontdekken. Een tweede punt is dat wij eigenlijk, dat ik wel wat stimuleren willen als FNP. En dan denken wij even aan ons krizenmalken. Ik vind het verschrikkelijk woord. Maar dat je dus daarin, ik wat dwang kennen, dat je voor die malken een dubbeltje erbij opgooien bij gelijks. Zodat je merken laat dat je het je minus is. Ja. Ik denk, waarom hebben wij niks zijn door die productiekant van de landbouw? Omdat het ongriezelijk vanzelfsprekend is voor uw hast. Landbouw is wichtig in Friesland voor het landschap, maar omdat ze eten maken. En wij hebben de oude jaren niks zeggen dat wij dat van het stiepje willen. Sjoerd het kreeg zijn dat hij voor Derry Campus zorg heeft. Ik denk dat ik er lieke hut mijn best verdiende dat dit hele college zorgen heeft voor een prachtig landelijk en mondiaal centrum voor de melkveehouderij in Ljouwert. En meer van dat soort ontwikkelingen voor de landbouw in Friesland. Vooruit met die boeren. Ik kan me die vraag heel goed indenken. Het lijkt mij als de boer bent, iedereen had een mening hoe waar je mee bezig bent. Zonder dat ze er vaak het fijne van weten. Ik denk dat de Friese boeren, dat die veronrennen in de wereld. Ik vond de inleiding wat dat betreft heel goed. Dat ze grutsk wezen maar op zichzelf en dat wij ook grutsk wezen maar op ons boeren en wat zal u presteren. Want een combinatie van die tweede generatie stal, maar dierenwelzijn, een hele hoge productie, ondernemerschap, innovatie zit er al hierin en we moeten geweldig grutsk wezen. Dat we van Maurik van de VVD en dat we Konst van de Partij van de Arbeid en dat we Toring van de FNP en dat we Stoker van Verenigd Links en dat we Galema van het CDA en dat we Adema. Daar word ik stil van de ChristenUnie. En nu hebben we Marieke van der Ree van D66 en die zei zat het jet de laatste woorden. Ja, we hebben niet voor niks de joker geleverd. De kaarten zijn te vinden op de tafel daar in de zaal hiernaast. Nee, waar ik heel erg nog even de nadruk op wil leggen. Hier zitten heel veel jonge boeren en boeren met heel veel kennis in de zaal. We willen naar meer kennisontwikkeling. We willen naar al die mooie dingen die hier links geroepen zijn. Maar hoe willen we dat doen als er vanuit Den Haag zoveel korting op ons afkomt? Of het nou over kennisontwikkeling of innovatie of onderwijs gaat. Daar moet toch echt een eind aan komen. Dames en heren, de maaltijd is te roken. Ik al vrees het boeten nog, maar in je bedrijfssector is de maaltijd te roken. En we hebben er al wat proekjes van hand. Tegen dank voor je bijdrage. Ik de meesten die er zitten. Het wie wat mij betreft een noffelijke jong. En de meesten die hebben mij in moeten naar hem harken.
En elke keer weet nou wat er stemmen moet, want dit wordt het belangrijkste debat van de hele campagne. Dus, dank u wel.